Bij de Ljouwerterjochtbank krijgt de A-zoonblokkeerder stiepen van een handvol sympathisanten. 12 van de jochen veroordeelden binnen op de zitting aanwezig om haar een bezwier te jochtjen. Omdat ik vind dat wij zwier behandeld zijn in deze zaak. En het is voor mij buitenproportioneel in mijn gepleegde delict. Waar gaat die bussen net onreiken, gaat die mensen net onreiken, dus moeten die in godsnaam mijn DNA, denk ik dan. Het Ministerie denkt er heel oorzoer. Voor de A-zoonblokkade in november 2017 kregen 34 verdachten taakstraffen tussen de 80 en 240 uren. We zijn veroordeeld voor een misdrijf waar voorlopig rechtsdienst op is toegestaan. En dus zegt de wetgever, er moet een bevel DNA komen. Ja, als je het over een zedenzaak of voor een ernstige geweldszaak of voor een inbraak, dan snap ik dat wel, want daar speelt DNA een rol. Maar bij in de kern een verkeersfeit, stilstaan op een grote dik, op een sneldik, de A-zoon, zorg ik dat net. Voor Sander Slijver is het libben intussen bot verloren. Nou ja, onder oor hebben we verzekeringstechnisch wat probleem bij het zien omdat ik nou de boek stond als iemand die een misdrijf verpleegd had onder oren. Dus het verkrijgen van een verklaring omtrent gedrag is moeilijk worden, omdat ik er ook een opleiding heb met een kanaalmandje. Dat zijn onder oren dingen die op dit moment even spelen.